Marit, wat zie jij al gelijk? Ja, daar heel erg in de verte zie je een zwarte stip. Ja. En dat is de zeearend. Oh, het is gelijk een mooi begin, Nou, zeg. het is echt een fantastisch begin, ja. Kijk, Hij zit lekker net een beetje in de zon, ja. Ja. Je ziet hem ook af en toe een beetje zo Oh ja, schudden zo. met zijn We hebben veren. hier in deze omgeving 4 nesten zitten. Die op dit moment bewoond zijn. Dus, nu gaat hij Oh, ja, even gaat hij. Ja. Nee. Zo, wat een ding, zeg. Ja. Wij verplaatsen ons alweer, Marit. Ja, ik kom zo achter Jo. jullie aan. Even kijken, nou, de rietzanger even noteren. Ja, we horen er weer een, hè? Ja. En wat doe je dan? We zetten hier gewoon territoriumstippen. Ja. En dan op een gegeven moment ik doe hier 6 keer een ronde. Zo ongeveer elke 2 weken doe ik een ronde. Dus dan krijg je een hele grote kaart met allemaal stippen. En dan gaat hij automatisch, kan hij een territorium clusteren. Want de rietzangers, als je hem nu hoort, is hij bezig met zijn territorium. Ja, ja, Ja? ja, ja. En hoe groot is zo'n territorium? Oh, weer. Zie je de roerdom? Even voor Timo. Timo, de roerdompen zitten in dat gebied. Ja. En de truc is, als je hem hoort, is het vaak 3 keer, hè? Ja. 3, 4 Ja. keer. 3, 4 keer, soms wat meer. Ja. Ja, ja. Nee, maar dat is voor Timo 1 keer om alert te zijn. En daarna heeft hij nog 2 keer om hem rustig op te nemen. Te nemen. Ja, ja. Want voor de ingreep hadden we hier meestal maar 1 of 2 roerdompen. En sinds de ingrepen, vanaf 2019... Ik hoor hem ook wel. Leuk, hè? Zitten we nu jaarlijks ongeveer in het Zwarte Meer op 9 paardjes. Oh, dus je bent wel blij met dat rietherstel en die ja, ingreep? zeker. Ja. Oh, nou, en de Heel mooi vogels, geworden. vogels dus ook. Ja, de vogels ook. Ja. Ja. Wat zie je? De blauwborst. Blauwborst? Ja. Zie je die hier horen? Ja, die is ietsjes verder. Ik denk best dat bij het... En wat horen we hier dan? Dit is de eerste kleine karakiet voor het seizoen. Dat is wel erg leuk. Geweldig. Ja. Ze zijn ook weer terug. Ja. In de achterhoede de rietzanger. Je hoort hier eigenlijk 3 vogels tegelijkertijd. Je Ja. hebt een blauwborst, een kleine karakiet en een rietzanger. En een roerdom. En de roerdom. Ik hoor een snor daar Ja. volgens mij. Ja. Die telling, doe je dat nou helemaal op gehoor? Meestal wel. Want wij zien eigenlijk nu heel weinig vogels. Ja. En je bent maar aan het aanvinken. Ik hoor van alles. Ja? Ja, Je hoeft ja. ze niet per se te zien. Nee, eigenlijk niet. Net voor, nee. Ja, wij maken puur natuurlijk voor- tv, dus Ja. we willen ze ook zien. Ja. Maar goed, daarvoor hebben we Marit en die is daar Ja, die is echt ontzettend goed goed bezig. plaatjes aan het schieten van Zeker. alles wat wij zien. Ja. Even kijken of ze bezig is hoor. Ook Marit heeft last van de wind, maar de kleine karakiet laat zich even zien. En ook de rietzanger. Moet ik even voorop even kijken. Hier is het, alleen hier is het ietsje... Oké. Oh, Ja, dat is een stuk. Waadpak aan. Ja, ach die rietpluimen, het is ook wel fantastisch mooi zeg. Al dat gewuif, alles beweegt. Wat heb je gescoord? nou ja, we kunnen even kijken. Als ik op het totale zou drukken. Dan hebben we in totaal 22 verschillende soorten gezien. Ja, zo. We hebben Gehoord, hè? gehoord, gehoord en gezien. Ja. En dat gaat dan nog verder over 100 verschillende individuen. Ja, roerdom, grauwe gans, krakke eend, ja, wilde eend, bruine kiek, fazant, meerkoet, winterkoorn, blauwborst, settizanger, springkans aan de zeesnoor, 23 rietzangers, 2 kleine karakiet. Ja, dat was mooi, die kleine Ja, karakiet. vond ik erg leuk. Ja, 1 zwartkop. Oh, die heb ik gemist. De Tjiftjafidus, baardman, vink, putter, kneu, rietgors. Ja. Nou, dat is toch... Ja, dat is een mooie lijst, hè? Natuurfilmer Marit was niet tevreden over haar rietvogelbeelden. Dus ze ging terug. Op een iets minder winderige dag. Ik was even heel bang, want ik reed achter de onweersbui aan vanmorgen in de auto. Ik was benieuwd wat ik aan zou treffen.
Maar het is echt zo'n ontzettend mooie ochtend. En ik heb gewoon heel veel geluk. Het begint nu net ietsje meer te waaien, maar de hele ochtend was het eigenlijk windstil. En heb ik een aantal verschillende vogels heel mooi op beeld kunnen brengen, zoals de snor. En de kleine karakiet. Waardoor ook weer de rietzanger komt er weer aan. Echt een herrieschopper met een heel gevarieerd geluid. Hij imiteert ook andere vogels. Oh, wat is dit een mooie ochtend geweest, zeg. Echt super.